stop je ermee. En dat het mooiste dat ik een vraag kreeg van de commissaris, dat ik waarnemend burgemeester van de Frieske Marren wilde worden. Zowel Agricola's familie als die van zijn vrouw hebben haar roots in de Frieske Marren. Ook joegen de burgemeester en zijn vrouw het jaarwet onwaar in de jouwer. Dus je kent de mentaliteit van de mensen wat, je kent het landschap en je kent de gebroeken. En alles bij elkaar, wat de cirkel is dan weer doen. En dat heeft voor mij toch wel besloten om toch ja te zeggen op het verzoek van de commissaris. Agricola's laatste werkdag in Dantemediel is op 3 november ontstaande. Zijn officiële afskiën is vrijdag 29 november in een bijzondere rietsgeerkomsten. Voor zijn directe collega's zal het wel even wennen wezen als de burgemeester aanstwoord is. Als college is het een hele intense samenwerking tussen burgemeester en wethouders onderling. En ik zie daarmee een hele grote genoegen op waarom we hele mooie jaren hebben. We hebben een financiële uitdaging hebben. We hebben een ontvlechting hebben. We hebben een organisatie opgebouwd. En de burgemeester is er altijd fjouwerkant van steengang. En grutsk dat we hem je hand hebben. We zien ook naar reacties op social media dat we zien het een aderlating vinden dat zijn burgervader voortgaat. Maar we gunnen de burgemeester natuurlijk deze prachtige set in zijn carrière. En wat ging jou het meest missen? De meesken, de mooie pateerden met de meesken. Ik heb het hier al prachtig gevonden. Het is een bevolking die het mij zeer onthard komt is en wat ik mooi dragen zal.